Dames en heren, goedenavond. Dit is een nieuwe aflevering van het programma RVM in Beeld, een programma van de Raad van Ministers Vergadering. We hebben vandaag enkele interviews met de minister van Sport en Jeugdzaken, minister Atna, minister Belvoor van Justitie en Politie en minister Blokland van Volksgezondheid. Goedemorgen minister, er is een jeugdinformatiebeurs op komst waaraan alle ministeries participeren. Wat is het doel en wat verwacht u van deze beurs? Ja, bedankt. Het is een reguliere jongereninformatiebeurs. Het heeft betrekking op het recht van het kind dat zij recht hebben op informatie. En het is een jaarlijkse activiteit vanuit het ministerie dat georganiseerd wordt. Er zijn zo'n 150 deelnemers vanuit het bedrijfsleven, vanuit het ministerie, vanuit de NGO's en ook vanuit het jeugdparlement. De CARICOM-ambassadeurs, de Millennium Development Goals ambassadeurs, die zijn allemaal vertegenwoordigd. Diverse ministeries zijn vertegenwoordigd, ook de Regional Sport Academy zijn vertegenwoordigd. Diverse bedrijven, grote bedrijven, de multinationals zijn vertegenwoordigd en ook de banken zijn ook vertegenwoordigd. Goedemorgen minister. U gaf aan dat u niet tevreden was over de fysieke gesteldheid, de conditie van de manschappen bij korps politie. Welke concrete stappen gaat u ondernemen om dat te verbeteren? Afgelopen dinsdag heb ik een startsein gegeven voor integrale beroepsvaardigheidstraining bij de politie. Dat houdt in de aanhoudingstechnieken, fysieke conditie en schieten. En ze zijn al gestart. Dagelijks komen de resorten daar om te trainen en ze gaan ook naar de schietbaan. Dit alles bedoeld om de dienstverlening naar de gemeenschap toe beter te laten geschieden. Ik ben zelf jaren in het korps geweest en ik weet dat dat een belangrijk onderdeel van het werk is. Wel is het zo, door de veelheid van zaken en het systeem dat er was, dat de politie geen tijd ruimde om daaraan aandacht te besteden, zag je dus dat politiemannen heel goed in dienst komen, echt atletisch gebouwd en na een jaar of zo zie je ze uit hun kleren groeien. Zelf vinden ze het niet leuk, maar de werkdruk is daar, de ruimte was er niet. Dus nu wordt de ruimte geboden en ik weet zelf dat ze er erg blij mee zijn. Zij die te dik zijn zullen het een beetje lastig vinden, maar ze zullen wel gebruik maken van de mogelijkheid in het geboden. Nogmaals, bedoeld om de klant beter te dienen en de klant is de gemeenschap. En dit alles gaat dus resulteren in een beter optreden van de politie. Deze acties kunnen we ook verwachten dat ook de gezondheidstoestand van de manschappen zichzelf verbeteren. We denken aan de niet overdraagbare chronische aandoeningen zoals hart- en vaatziektes, overgewicht, etc. Ik ben voornemens om ook een deskundige arts in deze, een diëtiste ook in te schakelen. En ook dat niet alleen de trainingen, maar dat de mannen regelmatig, het zij halfjaarlijks, gekeurd worden en ook een drugstest, alcoholdrugstest ondergaan. Want wil je de klant goed bedienen, moet je dus voor jezelf goed zijn. En begint bij jezelf. Dus we gaan de dingen introduceren. Natuurlijk kost dit alles geld. Want je zal moeten betalen. En dat gaat dus niet zomaar gaan, maar we gaan het echt inbouwen. Niet alleen voor KPS, maar voor alle korpsen bij justitie. Minister Blokland, niet overdraagbare chronische aandoeningen, de nummer 1 killer in de wereld. Wat gaat de regering doen ten aanzien van de preventie van deze aandoeningen? Nou kijk, als je over preventie praat, dan praat je altijd over voorlichting. Hè? En dan is het zo dat je de mensen ervan bewust moet maken van wat de gevaren zijn van die chronische ziekte. Mensen zijn er te weinig van bewust van wat het allemaal inhoudt. Weet je, als je iemand vertelt van ja, meneer, mevrouw, u heeft nu suikerziekte dus bij u ontdekt. Dan zeg je oké, wat zijn de consequenties?
Dan komt erbij kijken, je dieet, je levensstijl ga je moeten aanpassen, eventueel medicatie gebruiken. En mensen denken van oké, als ik dat doe, dan komt het wel goed. Weet je, maar je moet er rekening mee houden, het zijn chronische ziekten, dus het zijn geen aandoeningen die weggaan met het geven van medicijnen. Ten aanzien van lichaamsbeweging, wat kunt u ons daarover vertellen als het gaat om preventie? Nou, dus dat is essentieel natuurlijk. Want we weten dat mensen die bewegen, die hebben altijd minder klachten met betrekking tot overgewicht. Want dat is een van de redenen ook waardoor deze ziektes zich voordoen binnen de gemeenschap nu. Overgewicht triggert namelijk, vooral bij mensen die aanleg hebben, het ontstaan of het tot uiting komen van diabetes, mellitus, suikerziekte en hoge bloeddruk. Dus daarom zeggen we aan de bevolking, let erop, let op je gewicht, let op je intake van wat krijg je naar binnen. Zijn het te veel aan calorieën, te veel aan zouten, noem maar op. Dat gaat zich vertalen in een overgewicht, omdat we ook zien dat mensen steeds statischer worden. Dus dat wil zeggen mensen bewegen minder, toch? We rijden allemaal een auto, we hebben allemaal een remote, we staan niet meer op om dingen te doen. Weet je, de meeste mensen houden toch van een beroep achter een bureau. Weet je, lekker de lucht, dus lucht gekoeld. Dus dat zijn allemaal de consequenties waarbij als je ze optelt, te veel calorieën aan de ene kant en te weinig beweging aan de andere kant. En dan blijft dat zitten in het lichaam en dat vertaalt zich in meer vet. En waardoor dus ook hogere kans op het ontstaan van die chronische ziektes. De overheid gaat dit dus serieus aanpakken en heeft daar ook middelen voor vrijgemaakt? Ja, de overheid heeft geen keus. Wil je die bevolking gezond maken en houden, moet je dat doen. Toch? Omdat wij die NCD, zoals we ze noemen, zien als vijand nummer 1. Toch? Omdat uit de cijfers blijkt dat zij ook de meeste ziektegevallen geven en de meeste gevallen, of de nummer 1 doodsoorzaak is. Tenminste niet die suikerziekte zelf, maar die complicaties ervan. Dit was RVM in Beeld. Bedankt voor uw aandacht en tot de volgende week.